Hallo serpentjes, ik ben Rick van Serpent Gameplay en welkom bij een nieuwe uitlaatklep video van mij, waar ik een beetje praat over hoe het gaat, omdat ik dat heel fijn vind om te doen. En sommige mensen vinden het fijn om dat van mij te horen. Dat gaat rustig. Ja, meestal als mensen aan me vragen hoe gaat het met je, rustig. Ik doe echt gigantisch weinig op een dag. Ik slaap tot 2 uur, kom mijn bed uit, ga een beetje YouTube video's maken en ik duik mijn bed weer in eigenlijk momenteel. En ik vind het momenteel wel goed zo, eigenlijk. Je merkt wel echt dat heel veel mensen zich zorgen om je maken. Dat je opeens dingen laat vallen. Bijvoorbeeld dat ik in één keer stop in mijn opleiding of zo. Of dat ik in één keer helemaal niks meer ga doen. En dat is een beetje raar, want ja, ik heb zoiets van, voor mijn eigen gevoel gaat het wel oké. Afgelopen dagen een beetje rustig. Ik ben er niet heel veel mee bezig met de hele omstandigheid van mijn vader. Maar soms dan komen er weer wat dingen op je af en dat is dan toch weer moeilijk, zoals dit hebben we dan weer gevonden. Dit is, nu denk je, dit is niet zoveel, maar dit is voor mijn verjaardag, vorig jaar. Staat dan op voor een voorbeeldige zoon waar ik trots op kan zijn, bon voor de helft van je rijbewijs, kus papa. Dat is, ja, dat word je dan toch een beetje geëmotioneerd, maar het is ook weer heel mooi. Ja, het is toch mooi dat je zoiets hebt, weet je. Het is hartstikke, toch weer heel mooi om zoiets te hebben, het is toch mooi om te bewaren. Dus ja, dat soort dingen komen dan weer een beetje af en dan krijg je het weer een beetje moeilijk. Hier dichtbij bij het bos. Dan wilde ik serieus echt al vet lang een keer voor een vlog naar helemaal te laten zien. Het is toch een beetje het bos waar ik ben opgegroeid. En daar was ik vroeger heel vaak met mijn vader en mijn broertje om te fietsen. En daar zat ook een boom. En daar heeft mijn vader echt heel veel jaar geleden mij en mijn broertje en zijn namen ingekarft. En ja, daar ben ik het laatste van gegaan. Gewoon lekker een uurtje door het bos gelopen. Dat was ook best wel fijn. Lekker in de rust. Dus ja, het is momenteel gewoon heel rustig. Ik doe niet zoveel. Ik doe gelukkig wel in mijn YouTube-video's waar ik echt gigantisch blij mee ben. Ik krijg best wel veel comments van knap dat je dat kan. Dat je dan toch weer zo blij kan zijn en dergelijke. En ja, het is ook gewoon heel fijn voor mij. Ik ben ook heel anders in mijn video's. Het is gewoon een afleiding, weet je. Op dat moment maakt het helemaal niet uit hoe het voor de rest bij mij gaat. Het is gewoon klik, lekker Rollercoaster Tycoon spelen of Minecraft of wat dan ook. En dat is voor mij gigantisch fijn om te doen. Dus ik doe dat ook echt niet omdat ik gewoon mijn video's online wil hebben. Ik doe dat gewoon omdat ik dat gigantisch leuk vind om te doen. En je merkt ook gewoon als je mijn video's kijkt en weet hoe ik mijn video's maak, dat ik dat gewoon doe omdat ik er zelf op dat moment super veel plezier in heb. Zo. Dus ja. Ik ben in ieder geval heel blij dat ik YouTube heb op die manier. En dat ik ook dit soort dingen kan doen. Dat ik een beetje mijn ei kwijt kan. Voor de rest heel veel vrienden die mij daarin steunen. Die komen vaak langs. Of die zeggen, wil je dat doen? Ik ben bijvoorbeeld gisteren met Jur naar de kroeg geweest. Hebben Duitsland, Brazilië gekeken. Was heel leuk. De dag ervoor ga ik weer met iemand naar het strand. En dan ben ik weer met Anouk naar Walibi geweest. Dus ja, momenteel zorgen mensen ervoor dat ik niet alleen in mijn kamer zit. Wat ook wel fijn is. Ik heb zelfs kaarten gehad van kijkers van mij met sterkte erop en zo. Dat is ook wel heel fijn. Je echt niet weet hoeveel kaarten ik heb gehad. Dus ja, momenteel gaat het in ieder geval rustig. En ik wil sowieso gewoon vasthouden bij de dingen die ik deed. Die wil ik gewoon mee doorgaan. Ik wil niet nu stoppen met YouTube filmpjes maken en niet meer verder gaan met mijn opleiding. Weet je, het klinkt raar, maar ja, het leven gaat toch verder. Hè? Je kan nu wel doen alsof je wereld inzakt. Want dat doet het ook een beetje. Maar je moet aan de andere kant ook gewoon verder. Ja, maar het raarste is gewoon nog steeds dat je het gevoel hebt dat hij er nog is. En ik weet niet of het bekend is voor anderen. Het is als je iemand zo dichtbij je kwijtraakt, dan heb je gewoon het gevoel dat hij er nog is. Voor mijn gevoel. Want ja, het is gewoon, hij ging weg op vakantie en hij is nooit teruggekomen natuurlijk. Dus het is gewoon het gevoel dat hij gewoon wat langer op vakantie is. Hij ging echt wel eens gewoon 2 weken naar Tunesië of zo, weet je al. Met zijn motor. Dus ja, dat is raar. Ik ben ook een paar keer gecondoleerd door vrienden of klasgenoten die ook hun ouders zijn kwijtgeraakt. En dat is dan toch heel anders eigenlijk. Dat wil ik ook nog even opnoemen. Kijk, als een normaal persoon je condoleert, is dat meer een beetje zo'n, moet dat nou? Of ja, sommige mensen tonen ook oprecht medeleven, dat ook een beetje. Maar aan de andere kant wil je het eigenlijk niet, weet je. Ik heb ook wel eens gehad dat ik iemand ken die dan iemand is verloren. En dan wil je die persoon toch condoleren. Maar het is een beetje ongemakkelijk, weet je. Dan is het een week later en dan heb je zoiets van, of 2 weken of nu 3 weken. En dan heb ik nog steeds mensen die me condoleren. En die doen ook een beetje van, ja, moet ik dat wel doen, weet je wel. Alleen als je dan gecondoleerd wordt door iemand die eigenlijk hetzelfde heeft meegemaakt, omdat die zijn vader of moeder verloren is, dan is het heel anders. En ik lees ook wel eens reacties van kijkers die ook zoiets zeggen van, ja, ik heb dat ook meegemaakt, ik weet hoe het is, bla bla bla. Dat is toch een hele andere beleving eigenlijk dan wanneer iemand je gewoon condoleert, zeg maar. Dus ja. Ik denk dat ik alles gezegd heb wat ik wilde zeggen. Het gaat heel rustig, ik doe niet zoveel, maar ik probeer het toch weer op te bouwen. Ik probeer toch weer gewoon lekker te doen wat ik leuk vind. Want dat is het belangrijkste. Je moet gewoon lekker doen wat je leuk vindt.
En ja, gelukkig heb ik nog een heleboel passies en dingen die ik fijn vind. Een beetje muziek luisteren. Dus ja, vanavond voetbal ga ik ook gewoon gezellig met vrienden heen. Nou, heen. Ik ga niet naar Brazilië. Ik ga gewoon op de bank zitten en bier drinken eigenlijk, om eerlijk te zijn. Ja, dat was het eigenlijk wel. Voor de rest ben ik heel blij dat ik gigantisch weinig hoef te regelen. Want we hebben iedere keer verteld dat ik zoveel moet regelen. Ik heb gelukkig mijn stiefvader. En die regelt momenteel gigantisch veel dingen. Qua met verzekeringen, et cetera. En hoe moet het hiermee en hoe moet het daarmee. En mijn moeder is al, weet je, voor het huis. Ze moet weer een makelaar naartoe. Wat nu in principe mijn huis is. Wat gaan we met de motoren doen? Daar zijn de motorvrienden van mijn vader dan weer mee bezig. En dat is heel fijn. Want als ik als 18-jarige jongen in één keer een huis moet verkopen. En achter mijn vaders bankrekening aan moet gaan. En achter zijn bus. Want die moet op mijn naam komen te staan. En bla bla. Dat kan ik helemaal niet aan. Ik ben 18. Ik snap helemaal niet hoe het allemaal werkt. Ik weet niet eens hoe je belastingaangifte moet doen. Ik bedoel maar. Dus ja, dat het is heel fijn dat wat volwassen mensen mij daar ook wel aan helpen. En ja, voor de rest, het gaat wel niet goed momenteel. Behalve dus dat je echt het heel erg gevoel hebt dat hij er nog is. Wat heel, heel raar is. En ik had echt gehoopt dat het na de uitvaart weg zou zijn. Weet je, eerst had ik gehoopt, hij komt thuis. Want hij was natuurlijk eerst heel lang even in Frankrijk gelegen. Ik dacht, als hij nou terug in Nederland is, dan is misschien dat gevoel er. En dat was het ook wel meer, maar nog steeds niet. En dan dacht ik, nou, misschien de dag van de uitvaart, dat het dan zo is. En nog steeds niet. En dan nu is het eigenlijk iedere keer weer, als je zoiets binnenkrijgt, zoals zo'n kaart, dat het dan weer een beetje zoiets wordt. Of oude foto's. Dus ja. Maar even kijken. En ik zie jullie morgen weer of zo. Ik ga zo uit eten. Dus daarom voor de rest niks online vandaag. Maar misschien morgen weer. Morgen is een nieuwe dag. En ik heb een stuk of 2000 video's. Dus jullie vermaken je hopelijk wel. En als je ook een dergelijke situatie hebt meegemaakt. En je wil erover praten. Doe dat gerust. Want ik vind het heel fijn om dat soort verhalen van jullie te lezen. En als je dat niet wil. Ga het dan ook zeker niet doen om mij me goed te laten voelen. Dus maar even kijken.